Ja, het is wel leuk, alleen ik hou er net zo van. Ik ben Marianne van der Molen. Ik jou Fries in klas 1 en 2 op het Drachtster Lyceum. Fries is natuurlijk een hele mooie taal. En het is hartstikke mooi als de band dat op scholen mooi krijgen kennen. Daarom vind ik het heel wichtig dat ik aan de band leren kan. Wat vind je ervan als Fries als vak op school volgen was? Nou, ik vind het wel leuk, want ik praat echt Fries. Dus dat ik toch nog gewoon nieuwe woorden kan leren, dat maakt het wel leuk. De grootste uitdaging is misschien wel de verzwaring dat het op alle scholen echt een volwaardig vak wordt. Voor mijzelf is het een uitdaging om ook de net-Friestalige band mee te krijgen. Want net alle hebben ze lieke enthousiast. Het is heel vaak dat ze zeggen, ik ken geen Fries of ik kan geen Fries. En dan zeg ik, nou alles kun je leren. Eigenlijk is dat vaak ook genoeg om een beetje die knop om te krijgen van oké, ja. Ja, het is wel leuk, alleen ik hou er net zo van. Het is een vak op school en dat is net zomaar. De Friese taal is de tweede taal van Nederland. Het is officieel een taal wat je dan dus ook op school leren moet zonen. En wat vind je nou het allermooiste aan jouw beroep? Dat is toch wel eigenlijk gewoon de leerlingen. En wat is het bijzonders dat je mij mag houden werkt hier? Als het dan toch gaat over leerlingen die beginnen met ik kan geen Fries. Die ene jongen die dat heel hard raap aan het begin van het schoolleer. Die had aan het eind van het schoolleer toch zijn toets maar een dikke voldoende afronden. Daar doe je het voor. En wat wil je mij aan jongeren die het echt Fries docent willen? Ik zou het gewoon doen. Er is een hele mooie opleiding die het volgen kist. En daar leerst dus zelf ik een heel soort van. En er is verlet van mensen die het Friese lessen jouwen. Je hebt eigenlijk altijd kans op werk. Dat is ook een heel mooi voordeel. Dat wil je maar even dit beroep. Mijn hokkenberoep moeten we de volgende keer een dag mee rennen. Dit het witte in de reacties.